Hugo de Jonge bezocht Parkstad en met name de gemeentes Kerkrade en Brunsum. In beide gemeentes bezocht hij diverse projecten in het kader van de volkshuisvestelijke opgave en om de woningbouwambities van deze regio te bezichtigen. We zijn hier vandaag in Rol-Dukerveld samen met minister Hugo de Jonge. Het is ontzettend belangrijk dat de minister hier is, dat hij kan zien wat er gebeurt. Onder andere in het kader van de zogenaamde regio-deal en het Volkshuisvestingsfonds. Waarmee dus alles wat hier gebeurt in Rol-Dukerveld ook echt een impuls heeft gekregen. Om met de gemeente, de woningbouwvereniging en andere stakeholders hier een hele nieuwe wijk neer te zetten. En waarom in Rol-Dukerveld? Nou, Rol-Dukerveld is een wijk waar eigenlijk al een hele tijd behoorlijk wat problemen zijn. Maar we ook nu de kans hebben om zeg maar in één keer die hele wijk aan te pakken. En voor de mensen ook een hele nieuwe wijk neer te zetten. Waar iedereen ook weer jarenlang fijn kan wonen. Nou, ik ben net in Kerkrade geweest en nu in Brunsum. En eigenlijk hebben we het al de hele tijd over wat moet er allemaal gebeuren hier in de regio Parkstad aan de woningbouw. Dus zorgen dat we meer woningen bouwen, meer betaalbare woningen bouwen. Zorgen dat er ook meer mensen hier kunnen komen wonen. Dat we stoppen met het praten over krimp, maar dat we gaan bouwen voor de groei. Hier in de regio Parkstad eigenlijk op een hele goede manier wordt samengewerkt. Er moet natuurlijk heel veel gebeuren. Heerlen is hier natuurlijk de grote stad, Kerkrade is de nummer 2 en samen met de omliggende dorpen moet er echt een hele hoop gebeuren. En wat ik zo mooi vind hier, is dat dat echt met opgestroopte mouwen gebeurt. En dat ze echt volle bak de samenwerking aangaan. Nou, ik denk dat er hier heel veel moet gebeuren. Ik denk in het verleden zijn er best ook heel eenzijdige wijken gebouwd. Hè? Dus met allemaal veel goedkope woningen bij elkaar eigenlijk. Ja, en dat maakt eigenlijk dat het nu nodig is om veel meer diversiteit in zo'n wijk te krijgen. Eigenlijk moet je het zo zien dat woningbouw ook gemeenschappen bouwen is. Hè? Een samenlevingje in het klein bouwen is. En dus moet je gemengd bouwen, gemixt bouwen en dat gebeurt hier nu steeds meer.